Goedenavond, het is zaterdag 4 januari en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Even boven water. Hij is boven water, rechts van de paal. Tweede geul. Veel opwinding en drukte vandaag bij Neeltje Jans. Daar was namelijk de Pacifische parelduiker te bewonderen. Gisteren dook de zeer zeldzame vogel, die normaal gesproken alleen in Alaska en Oost-Siberië voorkomt, voor het eerst op. Uit alle windstreken stapten vogelaars vanmorgen in de auto in de hoop opnieuw een glimp op te kunnen vangen van deze verdwaalde gast. Ik kom uit Oegstgeest, dus 1,5 uur rijden. Dus ja, het kan erger, maar het is het allemaal waard. I come from Valenciennes. We have to drive three hours by car to go here. En tot grote vreugde van deze Fransman liet de vogel zich ook vandaag weer zien. I think it's the first time and the last time I see it, because it's a very, very, very rare bird. We say it's a mega, because it's one time in the life, that's all. Maar op het moment dat wij er waren leek de vogel gevlogen. Gelukkig hebben we de foto's nog. Burgers interesseren en klaarstomen voor de gemeentepolitiek. De gemeente Goes organiseerde afgelopen weken de cursus Politiek Actief. In 5 avonden heb ik de cursisten meegenomen in hoe de gemeentepolitiek werkt. Wat de verbinding is met landelijke politiek. Welke financiën er allemaal in de gemeente omgaan. En hoe je ook kunt debatteren. En dat is in de politiek toch ook een hele belangrijke vaardigheid. Zo'n 30 mensen volgden de cursus. Maar willen zij ook de Goese gemeenteraad in? Dat weet ik nog niet. Dat moet ik me beraden. Ik heb intussen gehoord wat voor tijd dat allemaal kost natuurlijk. En aangezien ik ben inmiddels 72, dus is het nog maar de vraag of ik dat moet doen. Maar wie weet. Ik ben niet van plan om me de komende tijd verkiesbaar te stellen. Maar ik heb wel heel erg veel meegekregen over hoe het in elkaar zit. En het argumenteren bijvoorbeeld is denk ik ook iets wat je in het dagelijks leven kunt gebruiken. Na afloop kregen de cursisten een certificaat en een bemoedigend woord van de burgemeester. Geen verlichte trekkers, maar wel paardenkrachten. In Veren trokken gisteravond ruim 40 verlichte ruiters met hun dieren door de stad. Hoe is het om zo mee te lopen? Ja, heel gaaf. Gewoon al die lichtjes en zo'n hele stoet achter je is super gaaf. Je ziet de mensen natuurlijk heel blij. En het is gewoon heel leuk om met de paarden ook te zijn. Het is ook heel leuk dat er overal mensen staan. En iedereen die vindt het mooi en iedereen komt even naar buiten, even kijken, even filmen. Het is gewoon heel gezellig. Vorig jaar was de eerste editie van de paardenlichtjestocht. Toen met 20 deelnemers. Dat aantal is dit jaar verdubbeld. De ruiters pakten groots uit en trokken alles uit de kast. Alles om er maar zo mooi mogelijk uit te zien. Het idee, hoe ben je erop gekomen? Ja, ik weet niet, vorig jaar heb ik dit gezien en toen dacht ik het is eigenlijk best wel heel gaaf. Dus ik ga dit jaar ook doen. Het is gewoon een beetje zoveel mogelijk lampjes erbij doen, want dan ben je goed zichtbaar. En een beetje overal tactisch vastmaken, zodat het niet allemaal los gaat onderweg. Wanneer dacht jij, ik ga een discobol op mijn hoofd doen? Nou, eigenlijk kreeg ik dat idee plots in bed. Ik had een discobol aan het tijdje en ik dacht, die ga ik gebruiken voor de lichtjestocht. Je kan bijna alles doen. Dat mijn leven er ook op zit. Dat we in de natuur buiten spelen. En eigenlijk mijn vriendjes. Elke dag iets anders. En vuurtjes stoken. Je raadt het al, dit gaat natuurlijk over de scouting. De vereniging in Goes bestaat 100 jaar en dat wordt dit weekend gevierd met een kamp. Vandaag geen vuurtjes, maar wel volop samenspelen en even filosoferen of het er 100 jaar geleden ook al zo aan toe ging. Nee, ik denk het op zich wel, weet ik niet. Nee, absoluut niet. De eerste 70 jaar zaten jongens en meisjes namelijk apart. En in 1925 was de scouting veel gedisciplineerder en strakker opgezet. Bijna militair gericht. Want daar komt de oorsprong ook vandaan. En ja, dat was ook meer op echt patrouilles gericht. Op jongens die elkaar dingen gingen leren en dingen gingen meemaken. En nu is het meer spelenderwijs. Vandaag de dag heeft de scoutingvereniging uit Goes zo'n 70 leden. En dat aantal groeit gestaag. Vooral heel veel trots. Trots dat scouting zo'n invloed kan hebben op mensen dat het zo lang kan blijven bestaan. Zijn er niet sportvereniging. En ja, dan 100 jaar bestaan doen we iets goed, laat ik zo zeggen. Ja.
De start van de 62e editie van de Wallenloop in Goes. En dit jaar starten er meer dan 200 deelnemers aan een van de eerste hardloopwedstrijden van 2025. Dit is Patrick de Vos. Won de afgelopen 2 edities van de Wallenloop. En hier zien we de leidster bij de dames, Jolien Denise uit België. Zij won al een keer in 2023 en wil dat kunstje vandaag herhalen. En de Vos gaat zijn kunstje van de afgelopen 2 edities ook herhalen. Heeft een ruime voorsprong op de rest van het deelnemersveld. En lijkt op weg naar de hattrick. En daar komt hij over de finish na bijna 8 kilometer lopen. In iets meer dan 24,5 minuut. De winnaar voor de 3e jaar op rij van de Wallenloop, Patrick de Vos. En Jolien Denise wint in een parcoursrecord. Dat verbetert ze van Monique Verschuren die dat liep in 2018. En de Belgische wint de Wallenloop bij de dames. Het was vandaag bewolkt, met lokaal in de vroege ochtend nog vorst aan de grond. En er was ook regelmatig een waterig zonnetje te zien. De bewolking die zal in de avond steeds dikker worden op nadering van een warmtefront. En net na middernacht verwacht ik de eerste significante neerslag en wel in de vorm van sneeuw. De temperatuur die is dan inmiddels ook richting het vriespunt gedaald. Het zal een aantal uur gaan sneeuwen, waarbij ik 1 tot 3 centimeter verwacht. Misschien lokaal een centimeter meer. Nou, wil je een wit dek zien, dan zul je de wekker moeten gaan zetten. Want morgen in de vroege ochtend verwacht ik al dat de sneeuw overgaat in regen. Tussen de sneeuw en de regen zou kortstondig ijzel kunnen voorkomen, al zal het op een sneeuwdek weinig problemen geven. De regen, dat is zo'n beetje het weerbeeld voor de rest van de dag morgen. Het wordt met 12 graden ook behoorlijk zacht en er staat een krachtige zuidwestenwind. Dan de vooruitzichten. Maandag krijgen we van tijd tot tijd regen en wordt het ook dan 12 graden. Vanaf dinsdag gaat de temperatuur weer omlaag en zijn er buien met regen of hagel. Woensdag wordt het droog en bewolkt. Tot zover het Zeeuwse nieuws en het weer. Straks Zeeland de Week met een terugblik op de jaarwisseling en natuurlijk het tolvrij worden van de Westerschelde-tunnel. Tot zo.